Het is woensdag 1 april. Welkom bij Bient met Joen on tafel. Voorzitter Geert Kooistra van de landbouworganisatie LTO en Rini van der Sande van de Partij voor de Dieren op de dag dat het molkquotum net meer hield. Gaan zij met elkaar in debat. En onakema belibben machine hines een all-American avontuur. Ja, maar het zien hier dus prachtig terug die natuur daar in Amerika. Hoe dichtbij kwam je als hiensteliefhebber bij het Hemelse Gelok? Ja, nou ja, dit was geweldig. Hè? Dit was super, wat een belevenis. Ja, dit was zo'n mooi avontuur. Ja, dat kun je aan de beelden wel zien. Hè? Het was zo gigantisch groot, die afstand. En als je dat dan weer omschouwt, hoe je dat al dienen met die hinders, maar dat was geweldig. Ja, echt geweldig. Ja, maar er is een heel lang hoeven vertellen en we hebben prachtige beelden. Ja. Dus daar mag mensen zeker zitten blijven. En ja, krijg als alle dagen zorgen wij Joet ook weer eventjes on de rin de boon. Ja, 1 april. Het is de dag van de flauwe grappen, maar ook de dag die toch veeboeren bevrijdingsdag neemt wordt. Na 31 jaar is er geen quotum meer en mooie boeren zo volle mogelijk molken produceren als ze willen. Dadelijk een debat hier aan tafel tussen een VAR en een chinstander. Eerst even een historisch oersjoch. Het verhaal begint in de jaren 50. Door modernisering en schaalvergrutting wordt heel iets meer zuivel geproduceerd. Volle meer als dat de vrouwbevolking onkin. Zo ontstaat de Malkplassen en de Boeterberg. In 1984 stelt Europa daarom het Malkquotum in. Een bedrijf met een bepaald tal liters malk produceren en gaat de boer daardoorheen, dan krijgt er een boete, de superheffing. En zo wordt de malkprijs kunstmatig op niveau houden. Het quotum roept voele protesten op. Boeren vinden dat ze haar vrijheid kwijt binnen. Intussen groeit de vrouwbevolking en daarmee dus ook de vraag naar zuivel. In 2003 besluit Brussel het quotum afschaffen te willen. Dit vooruitzicht loekt grote investeerders, onder andere uit China en Indië. Zuivelreuzen bouwen fabrieken in Friesland en boeren vrijen zich haar plaatsen uit. De verwachting is dat de melkproductie in Friesland met 20% groeien zal. En dat smiet honderden banen op. De malken als het witte goud. Ja, het witte goud. Welkom bij de On Tafel. Ik begin met jou, Rien van der Sande, fractievoorzitter van de Partij voor de Dieren. Ja, de boeren zijn blij, de vlaag uit. Hoe is het in jou dat snoer? Nou, de boeren zien het als een zegen, hè, bevrijdingsdag, maar wij zien het als een ramp. En waarom? Een ramp voor de koeien, een ramp voor de natuur, een ramp voor het milieu en een ramp voor de boeren zelf. Ja. En voor de koeien is het zo dat ze meer melk moeten gaan leveren per koe. En dat ze dan eigenlijk niet meer in de wei komen. Voor de natuur betekent het dat er intensiever geboerd wordt. En dat de weidevogels, die nu al achteruit gaan, die populatie, dat nog sterker wordt. Nog meer achteruit gaan. Het milieu, meer melk betekent ook meer mest. Dus 1 kilo melk betekent 3 kilo stront. En dat moet allemaal afgevoerd worden. En dat kan allemaal niet meer op eigen land. Nou, dit is een heel soort. Ja. Want we zullen het even opsplitsen, want dan Kooistra moet ook even rekenen. Ja, zelfs. Nou, laten we beginnen met meer molken. Er wordt meer molken vregen van een koe. Klopt dat? De oranje, dan zit er inderdaad een stijging in de productie per koe. En het is natuurlijk altijd nog zo een koe die zoon is, die is besteed om meer te jaan. En het is net voor de duidelijkheid even dat de productie van een koe heilig is. Het is gewoon de hele cirkel op een veehouderijbedrijf die is van belang. Ja, maar jou zei ze? Het is een ramp voor de koe, ja. Want een koe gaat eigenlijk nog maar zo'n 3,5 jaar mee nadat hij begonnen is met kalven. Dus zeg maar 5,5 jaar. En een koe zou eigenlijk wel meer dan 10 jaar mee kunnen. En door die enorme toename van dat ze melk moeten produceren en een voer krijgen wat misschien niet echt altijd goed is voor die koe,
betekent het dat ze topprestaties moeten leveren, waardoor ze op een gegeven moment pootproblemen krijgen, uierontstekingen, er zijn ook vruchtbaarheidsproblemen. Dus ja, en dan krijg je hogere veekosten. Dus ik denk dat het eigenlijk ook helemaal niet verstandig is om koeien zo uit te melken, waardoor ze nog maar zo kort meegaan. Ja, dan kan ik kwart op reageren. We gaan al een aantal keer het woord ramp neemt. Ja. Ik heb hier ramp een hele andere voorstelling. Wat u als sector door weer beziek je. Dus de meeste omstandigheden die aan waar ze besteed binnen om een geweldig product in de markt te zetten, werden we dus als sector en ik als meerskip mijn uw voordeel niet van haar. En het beeld wat jou schetsen over de landbouw en zeker de moderne landbouw, zet wie die er jaren daar bij houden. Ik mag toch zeggen dat we daar echt afstand van nemen. Maar wat mevrouw Van der Sanden zei, Biglix oer, kan je die Safir trommolken worden dat ze dus een kwart lip hebben? Klopt dat? Ja. Nou, nee, dat is gewoon zo. Hoe lang leeft een kool? Als mevrouw Van der Sanden had het signeerd. Daarin ik op gewone bedrijven wel kei van signeren om. Maar dat ben inderdaad die kei die komen net verder als een lactaat of 3 keer dat ze kjellen haar. Dat kan hard met verschillende omstandigheden nu te staan. Maar dat is net altijd dat te schreeuwen onder wijze van Borkjen. Dat we in verliezen net was. Toen gaan we Rick voort om oorzaken. Als dat alleen nog hun leven eindigt weer. Ja. Nou hebben we het dus hoe die kool. Laten we het eens even hoe het milieu hebben. Daar heb je ook een punt op maken. Milieu. Nou ja, hoe meer mest, hoe meer belasting op het milieu. En er wordt al heel veel mest over het land gestrooid. En we komen er nu al in om. En hoe moet dat zo meteen? Ik bedoel... Dan moeten we dus even naar Wefraad wie je daar binnen. Het is de dag dat de quotering vanaf 2015 dus ophouden is. En die is nu ophouden. We hadden ook natuurlijk het najaar gekend wat de staatssecretaris bekendmaken had. Dat er dus gewoon de indruk werd nou wekt. Toch meesten dat ze zeggen van nou het is bevrijdingsdag en nu kan er maar molken worden en nu kan er maar gas op en produceren. Er binnen inmiddels alweer andere dingen omhoog komen. Het jou dus benemen de dong. Ik denk dat de staatssecretaris daar al een duidelijke lijn in zet had dat er een relatie bestaat tussen het onderstuk vee en de grond die bij dat bedrijf aanwezig zijn. En de dong die daarvan komt, die wordt op een verantwoorde wijze wordt die aanwend met de meest moderne middelen die er binnen. En dat je even zorgen naar de samenstelling van de dong. Dat is een natuurproduct. Er wordt gewoon zorgen dat die dong goed ondergrond en verantwoord ondergrond tafel wordt, zodat er een product van groeit. Wat weer inzet worden kan om die kei weer zo'n melken en zuivelproducten weer uit de wereld en de economie verlet van had. Maar er is wel een maximum wat op eigen land gegeven kan worden. Ja. En nu al is er een overschot. En nog in geen 25 jaar is er al een goede mestverwerking tot stand gekomen. Dus er wordt nu een maatregel aangenomen waarbij helemaal nog niet zeker is of al die mest wel verwerkt kan worden. Nee, maar je moet er nou wel even om denken wat je nou zegt. Want je bent aankondigen als de fractievoorzitter voor de Partij voor de Dieren. Ja. Je bent er nou actief in de politiek. Dan ben je een andere positie als ingezonden stukken en vergaderingen. Je bent er nou mij verantwoordelijk, mij betrokken bij politieke besluitvorming. Als sector, als ministerschap, werken we met democratische besluiten. Wat de democratie besluiten had, daar moeten we mee werken. Ja. En dat is ook wel eens een besluit wat u net zinnigt. Dit is een besluit waar we zeggen van, het leidt duidelijk weer een belemmering op voor de sector. Ja. En tegelijk zoveel mogelijkheden. Het benemen wat Joost zegt, daar is de volle dong. 75% van de bedrijven in Nederland, die kennen mij de regels dat de politiek nou democratisch zo'n besluiten had, kan vooruit. En voor die 25%, daar kunnen we op een andere manier richting akkerbouw en richting verwerking, kunnen we daarmee oplossen. Ja. Wel positief denken. Maar jou had dus, laten we nog even, want dat van die dong, daar het Dijksman dus een besluit toenam, dat, de kind niet vers als net. Ja. Je zou kijk nog wat nieuwsgierigs. Je zou het is een ramp voor de boer. Ja. Economisch gewoon. Wat bedoel je daarmee? Nou, kijk, boeren die van die grote stallen hebben gebouwd, die zitten tot hun oren in de hypotheek. En omdat ze dus nu veel meer koeien houden, moeten ze ook veel meer voer van buiten afkopen. Dus ze hebben zich ook afhankelijk gemaakt van de veevoerindustrie. En ze hebben ook veel meer mest die ze moeten afvoeren. En een maand geleden stond op de site van de LTO dat ongeveer een kwart van de veehouderijen
dat die al in financiële problemen zijn gekomen, omdat ze hun verplichtingen niet kunnen nakomen. Ja, dat net een bericht wat bij de LTO weer kwam. Maar laten we het even over de financiën hebben. Hè? Je leest vaak, ze produceren dan massaal omdat er een soort vraag naar de melk is. Stel dat dat inklapt, dan hebben ze gigantische hypotheken. En hoe komt het dan verder? Sjuggen jou die zwaren? Ja, nou, dat er hypotheken binnen, dat is duidelijk. Als je sjuggen, dat we toen de quotering begonnen, wie in de 400.000 beesten. Nu ben er 282.000 beesten. Even het verschil in beesten en ik dus in melkproductie en in mestproductie. Als je sjuggen, de huizen worden groter, de auto's worden groter. De stallen, die in 40 jaar geleden gebouwd werden, toen kwamen de eerste lichtboxenstallen los, die ben hier in een rif van de jaren, maar die opknapt worden als verbeteren worden. Als je even sjoggen naar de omstandigheden, wat we daar doen is voor de beesten is goed. Maar je moet ik wil graag dat je even de andere kant sjoggen, dat je zegt van, dan moet je even zien hoeveel asbest er op dit moment al verwijderd is door die nieuwe stallen. Er zijn gewoon nieuwe slagen maken naar nieuwe gebouwen, naar nieuwe omstandigheden voor de beesten, maar ook voor de boeren om erin te werken. Je moet je eens voorstellen, het beeld van 1950, 1960, waarin het beesten en mensen, maar we werken in een bedompte stal. Maar de ruimte nou is en niet er nou is. Ja, en het werd op een geweldige... De rapportage, bijvoorbeeld de probleemloze koe, hè, die kent u wel, zo'n rapportage daarover. Daar wordt gesteld dat als er niet een drastisch andere bedrijfsvoering komt, dat het dan voor het welzijn van de koeien niet beter wordt. En dat het eigenlijk al in geen 20 jaar beter is geworden voor de koeien. Ja, ik kan alleen maar zeggen van dat er op dit moment binnen de sector op bedrijven wordt er geweldig werken aan de gezondheid van de beesten. Want we zijn u zo goed bewust als sector dat we werken in de etalage van de minskip. Ja. Daar ben we u zo goed bewust van. Daar doen we een hele prille dingen voor. En ik zou nou aan jou, ik wil eens even jaren willen voor jou dat je zegt van. Goed, het is net zo dat ik het wil, maar ik vind wel dat we op een goede weg ben. Want wij vinden niet dat de veehouderij op de goede weg is. Wij vinden eigenlijk dat de veehouderij zich ook moet houden aan de natuurlijke evenwichten in de natuur. Ja, maar daarmee wijzen jou op met de vinger naar de politiek. Daar is het democratisch besluiten in steden en in Tweede Kamer en in Brussel. Ja. En dat jou nou zegt van, als we het zien burger van uit de politiek wij, de besluiten die ten nam worden, die respecteer ik net. En de meesten die het werken mij die besluiten, dan denk ik dat we nou eens even weer praten. Maar. Je mag ja, verder maar het verhaal. Ik hoop dat het voor de mensen dus helder is. De kom van de boeren en de kom van de dieren, de beesten en de beesten beschermen. Hartelijk dank voor je debat. Ja, we zullen verder onder de Rinde Boom, want van de weekend uit wij portretten van mensen die het alle dagen onder in de boom staan. En dan denken wij misschien dat dat heel vervelend werk is, maar Petra Franken die vindt het prachtig daar bij Weidenaar in Dokkum. Ik zet de pakjes op een lopende baan om door de machine heen te gaan dat ze een plastic laagje eroverheen krijgen. Ik ben hier werken via het uitzendbureau en toen vroegen ze worst ik bij Weidenaar werkje. Nou, graag zelfs. Ja, want ik ben hemelsbreedje 50 meter van oud, dus dat is heel makkelijk. Ik ben voor de dagelijks verhulde dagen begaan. Ik ben eigenlijk alle dagen hier nog aan het werk, of het rijden. Ja. Natuurlijk verneem ik op het eind van de dag mijn spieren. Maar ja, het scheelt heel sportkwalen. Nou, boven je ergens. En ja, echt wel spierballen, ja. En de kuiten en de fjorden. Ja, want het is wel de hele dag, de rest de hele dag. Dus continu in beweging. Ik moet zwaar dat het spul kwalitatief goed is. Dus ik blijf gefixeerd op die pakjes. Continu. Ik blijf naar het vleesje van, zit er in wat erin zitten, man? Zit er geen dingen in die er absoluut niet in maaien? Leidt het er netjes in? Dit kan net op automatisch blauw. Je kan net steeds denken, nou en aan ging ik even eruit lappen en ik denk dat ik nog maar even naar de winkel ga. Dat gaat niet lukken, want ondertussen ging er 200 pakjes onder in handen trouw. Ja, dat heb ik al te jaren, ik kreeg de worsten precies, maar ik ga even dat ze dat zeggen. Dat is zo lekker ook.
Het is namelijk voor mij heel belangrijk dat het product in de winkel lijkt, staat het product wezen maat. En niks anders. Puur kwaliteit, punt. En dat is voor mij het mooie aan dit werk. Ja. Klinkt eraan, maar ik leef er een beetje voor, ja. Ja, ik ben daar eigenlijk steeds nog wel bezig te denken, ja, van... Nou, maar we dit nou zo door, dan kan het misschien ook wel weer roos. Ja, die pakjes, daar zijn al je zo mooi in die winkellijn. En al je tekenen en al je keuren lezen. Dan heb ik mijn tevreden gevoel uit de winkel. Hoe kun je vlees? En de laatste van de vier portretten, die gaat oer Romke die achter de ijzerboegmachine zit. Ja, Orne Okkema van Britsum. Die reizigen 4.000 kilometer dwars terug Amerika. En net maar een auto, zoals het gebroekelijk is, of maar een camper, wat je vaak zegt, maar met 10 Frieske hindes. Een jongensdream die het spectaculaire beelden opleveren had. En daar zeggen we aan nog volle meer van. Eerst even een vraag aan jou, want je bent krek waarom weer, hè? Ja, man die weer omkomt. Een beetje weer daald? Ja, natuurlijk. Ja. Ja, mooi weer in Friesland tussen de hindes. Ja, als we blij thuis ben. Als het die komt, dan bel ik eens met hem op. Ik ben weer thuis. Nou, mooi. En, je bent vrij, want dan weten wij een beetje waarom je naar Amerika gaat door je maat. Niet even het om naar Amerika te gaan van nou kom eens even, we zijn nou nog fit en zoen. Laten we eens een avontuur beleven maar die hindes. Ja, Gerard Paarman uit British Columbia, die zit midden in de Rocky Mountains en die elke keer van die menkampen organiseert die en daar helpen we dan ik altijd bij. En nog verleden jaar zei hij, ik ben 58 jaar, ik word die toch doen, ik word dwars door Amerika heen, maar die hinders, ik ken nog niet doen. Maar hij zei, dan was ik mee. Ja, nee, maar wij hebben minder jaren aan in de hinders, dat we maar discussie af wat verzinnen. Ja, maar hij zei, dat komt wel goed. Hij zei, maar is mooi. Nou, klaar, dat mooi, maar... Antje zei ik, ga maar, kist nou naar het waan. Ja, kist het naar het waan, nou klaar. En onze oudste dochter Wendy, die is 22 en die zit vol van die hinders. En nou ja, die hadden dit geweldig ding. Daar heb ik nooit een tel over hoe te zitten. Dus, nee, die had thuis altijd een prachtig ding. Want je had me een paar keer opzacht, dus hartstikke mooi. Ja, dus al je maalkoor op het vleentuig. Ja, we hebben 4 hinders maar, we hebben niet verkocht. Die oude vrouwen die hebben mij om. En, ja, mijn maat hier size mij, dus we gaan 10 hinders mij. En, maar zullen we even naar die beelden zien? Want je praat maar het is spectaculair. Zullen we het gewoon even zien? Ja, zie je wel even. Dan, dit denk je, kijk. Je praat er mooi mee. Jouw live commentaar. Ik weet dat we de meeste natuurlijk al hier. Maar dit laatste weer in de Golf van Mexico. Ja. Maar eventjes voor u, want we kunnen een plaatsje zien laten van die tocht. Hè. Dan hebben mensen een idee van hoe vier het ongeveer is. Een plaatsje van Amerika. Je begint dus helemaal links. Daar. Ja. Op die kust. En dan vervolgens 4.000 kilometer. Ja. Maar even hoe het door, want je hier nek een missie. Mooi die Frieske hindes. Een bewijsdrang. Wat wil je bewijzen? Nou ja, maar de Friesen, hè, wij zijn gek met die Friese hinders, maar we zijn niet gek met marathonrijden. En dan moest het gebeuren. En ja, dan in de laatste hindernis, dan hindert het net. En ja, we willen winnen. Hindert het net qua? Nou, qua uithouden. En dus toen hebben we wat begonnen te cruisen. En dan hebben we eerst wat maar naar een bier incruist. En nou ja, die bleun een beetje te ponyachtig. En we woonden ik wat meer een griepend voorbeen. Hè. En toen hebben we de Russische oorlogsdraver. Daar zit nog Fries bloed van vroeger in, van 1200 jaar in. En toen hebben we die pakt. En toen hebben we dat maar cruist. En ja, geweldig mooie hinders. Maar wat heeft dat je maar krijgen? Ik zei, als de Friesen het nou dwang hadden, die 4.000 kilometer, dan hou ik op van cruisen. Nou, die had nou geweldig volbracht. We hadden in de kreupel gaan. Het weer eerst de eerste 14 dagen weer een vreselijk dreig van die hinders. Waarom? Dan, ja, die winnen burger. En dan staan ze aan een auto en ze staan door een touwtje.
Dus dan ging ik er nachts, om oren ging ik er aan en dan die hinders maar weer een tapje heen en weg trouwen. En dan ging ik zo het hele rijtje langs en dan maar weer. En op laatste ging dus uit zichzelf weer tevreden. En dat Wie het zo weer dus al? ja, dat weer wel. Daar moesten ze eerst doorheen. En toen waren ze, na 14 jaar begon dat te komen. En toen waren ze er. Ja, en dit is de skit. Ja, dit weer geweldig. Ja. Soms zien we plakken, ja, dan konden we die hinders loslaten. Nou, zoals daar ik. Nou, in dat water, dat weer geweldig. Ja, maar hierin ook gewoon een dik in. Ja, maar overal. De dieken, alles. Maar dit weer meer die zandpaden in die woestijn. Later, ze zijn eerst het laatste pad, dat wordt het mooiste. Maar dat zou ik voortaan voor de crisis daar. Het wordt nooit weer zo mooi als dit. Het is zo geweldig. Want wat eventjes, had je nou aan zijn 80 binnen en je leest een bed en je knippert het 2 keer maar 9 en je denkt het mooiste moment van je leven. Ja, ik hoop dat je het helling. Ja, nou, wat voor beeld komt dan boppen? Dat weer die woestijn en ja, alles erbij. Hè. Maar er zitten we op een jong bij kampioen en er kwamen die cowboys bij zitten. En, nou ja, ze wat praten en die hielden weer wat aan de gang bij die hinders. Maar ik zei, ben je morgen op het vee drillen? Ja, we zijn er. Nou, ik zei, maak het tegen mij. Ja, ze zei, pikken die wel op morgen. Nou, ik zei, heb ik een hinder van me? Ja, we zijn er. Dan begonnen ze wat te genieten. Ja, ik zei, hey, ik heb 20 jaar het rieden. Dat ik met al wat ik ben net zo'n wieldling, hè? Nee, ze zijn er, dat komt wel goed. Dus zij hielden me op en ik mocht daar wat kijk brengen bij een orenkeppel. En ja, weer schitterend. En toen de jongens er zitten we waren en toen die cameraploeg die wou wat maatje dat we over een berg recht kwamen. En dat zij eronder staan te filmen. Nou, en dan moest dan de hele ploeg onder het zadel. Dus ik vreeg die cowboys, die moesten die spaad wezen. Ik zei, ik heb dat hinder ik van mijn man. Maar nou ja, wat dat klaar. Dus we gingen de hele dag weer weg en ik zo lang naar drie. Ik denk, zullen ze de stief van doorwerken, maar het keer me niks. Dat ik weer zo trots en pauw, 24 jaar jonger gedaan. Dat ik bracht dat hinder weer bij hen op de auto. Ik zei, nou geweldig bedankt. Hey, ik zei, wat heb ik een paar mooie dagen aan. Ze zei, mijn zoon, ze zei, ja, dood bedankt. Ik zei, wat dat voor? Hij zei, die nukkige bok, die voor niks. En hij zei, bedij doet er alles weg. Ja, hij zei, dan kun je altijd maar wegkomen. Er is altijd wel een pan en een bed voor hij. Dus, als minder, zeg maar. Ja, dat is wel mooi, hè. Dat is... Maar dan look je dus mijn familie en mijn heel soort mensen en een vriend 4000 kilometer per man bij onderwijs. Ja, en had je dan omkomen, wat heb je zelf dan beweest? Van jezelf dan? Ja, van jezelf. Nee, die hinders konden doen. En dat was geweldig. En om die hinders heel te houden en nooit die een kreupel gaan. Alles wat ze wel net uitvoeren hebben bij die tochten, altijd, die langere tochten, dat alles zo. Ja, al die hinders die gaan. En dat was mijn grootste zwaar dat net gebeurde zo. Nou, dat is gelukkig dus net gebeurd. En dat weer van mij, ja. We kwamen daar om en ik... Zullen we nou even een laatste beeld zien? We hebben net zo lang meer, maar dit wil ik net missen. Sorry dat ik je onderbrek. Ja, maar misschien kunnen we even het laatste stukje zien aan mij om maar even vertellen wat dit is. Ja, dit is schitterend mooi. Dit is nou een jongen die kwam er ik bij. En die leren wat, die weer wat met mijn vrouwers van reden. En daar weer een heel soort pelikaan. Maar hier, je geeft de zee in, dit kwam mij ook een beetje. Die zee die we eerst zag. En die weer een paar later weer die zo woest. En toen weer het zat diep. Dat het kwam mij haast ik. Ja, maar die vrouw die daar rieden, die was zo gekker van worden. Dat die wat op bij om 2018 maar een fjouwspan Friesen naar de WK daar. Ja. En ik heb Gerard zelf ook. Een tromsa, maar die fjouwer hinders aan de gang te krijgen. Dat daar piano spelen, hè. Dat die hinders alles door. Dat hij hier de kikker ik helemaal van. Dat hij, weet ik als een gek, hij wordt er ik heen. Dus misschien hebben we in 2018 Friese fjouwerspan bij de WK. En dat zo, ja, dat zo geweldig wij vanzelf, hè. Dank voor je verhaal. We zijn spietig genoeg terug in. Je hebt al hier tegen dank. En die beelden die bekeren we vast nog wel eens zien. Super, ja, mooi. Ook maar bedankt. Nou, dit wie het voor Joen. Morgen dan zit model Twan Kuiper hier uit Ljouwert. Hij wint het voor een grootpad van zijn tijd bij zijn huid in Miami. En is in kwarte tijd heel populair op sociale media door hele kwarte filmpjes te maken. Nou, dat zul je dus morgen. En van nou een hele mooie Joen verder.